Test. Hallo, ben ik in beeld? Heb ik verbinding met de studio? Ja, ik kreeg het teken, alles is in orde. Dames en heren, verstand hier weer. Je ziet het hier in Put. Kijken wie het schoon het hier allemaal is. En ook de problemen met de corona. Ook de mannen van de charterie, die hebben problemen. Die weten niet wat ze moeten doen. We gaan eens kijken wat ze allemaal zo aan het doen zijn. Ik zie dat jullie net aankomen, Sir. Hoe kom je vandaan? Ik kom net van de filmset af, van de Fast Furious Knockout. Oeh, de snelheidsduivels. Juist. Ik heb gehoord die weer gaat routen ingegooid. Weet je daar het vandaan? Ja, ik heb ook metgekregen dat je moet zo'n Arnold Schwarzenegger rondlopen. Maar ja, als ik hem tegenkom, had het toch wel pech. Dan vaar ik hem gewoon van de zukken, hè. Dan is hij in de weg, hè. Die gaan in het dorp rondlopen. Als hier een van de gemeenten aankomen. Goeiedag meneer, mag ik u een paar vragen stellen? Nou, wat zit je hier? Ik ben de vervanger van Arnold Schwarzenegger. Oké. En wat zit je allemaal aan doen hier? Ik ben een bladblazer. Deze nog andere dingen als alleen maar bladblazen. Ik kan heel goed ruzie maken met mensen. Dat is ongelooflijk. Maar ik ben hier in het kijken, je is het dorp schoon, maar als ik dit hier zo zie, wat is hier dan los geweest? Ja, ik heb een auto hier neergezet en in de brand gestoken. En waarom? Ik vind het eigenlijk prima zo. Dus een keer een autootje in de fik, een beetje ruzie maken met mensen. Let off some steam, Bennett. We're married. Consider that a divorce. Klasse. Goed, dames en heren, we hebben weer even ontdekt van de charterie. Morgen u gaat vragen. Ja. We zijn vooral bezig met mannen van de charterie. Want ook die hebben het zwaar nu. Alles is afgelast. Wie krijgt het hier om? Ja, alleen met werken, hè. Werken. Maar je hebt toch ook zeker hobby's? Ja, mensen, we zitten, ik ben met de kerk bezig. Niet dat ik zo katholiek ben, maar om die weer een beetje op peil te krijgen, de luimachine, gaat geld in de kerk te krijgen. Ja, en er zijn toch weer wel maffia-praktijken nodig, dus die hebben we van Italië metgenomen, dus dat moest je gaan zeggen, hè. Oké, maar kun je het niet toch een beetje bekend maken? Ja, nee, ja, dan ben ik nog een auditie aan doen, weet je wel, van een cowboyfilm. Die oude tijden gewoon weer herleven en zo, nee. Dus, maar ja, goed. Je gaat toch weer een beetje charterie, een beetje shit en zo. Ja, dat zit ik toch in het bloed, hè. Nog een van de charterie. Ja, god, kokkie geloofig. Bedankt voor het gesprek. Klasse. Oh, wat een paar haar toch niet allemaal kunnen maken. Goed, dames en heren, we zijn weer beland bij de volgende van de charterie. Ik heb gehoord, je hebt ook hobby's. Ja, ik doe geregeld kaarten met de kastelein van het dorp. Ik heb vroeger een carrière gehad met zingen. Ik heb in een boybandje gezeten. Dat was wel heel leuk om te doen. Veel gezien over de ganse wereld geweest. Echt waar? Hoe zit je er overal geweest? Zwijkers doen er af en toe. Ja, dan ben je toch al wie het doorboet geweest. Nou, netjes. Geweldig. Maar wil ze er nog weer gaan mee doen? Nee, het zingen heeft mij niet gebracht wat ik ervan gedacht heb. Dus ik wou eigenlijk mijn carrière toch verder gaan spitsen eigenlijk op de filmindustrie. En meer een beetje actie. Ik kan nog een beetje meer uitleven. Mijn energie moet ik kwijt kennen. What are you doing, father? Get off the way back. You look like a back. Dit is hoe ik ervan houd, hoe ik een beetje vandaan kom. Mijn roots, die liggen daar. Ja. Klasse. Goh, wat een paar haar bij Hans toch niet allemaal kunnen maken, hè. En dan heb ik me laten vertellen dat de kokkie, die is ook weer verroes. We zullen eens kijken of het toes is. Kom maar achterom. Achterom is open. Wie is het goed? Ja, we zijn niet goed. Ik zie nooit
wie een maffiabaas, hè, jong. En ik ben zeker binnen. Ik heb de ganse kelder vol met dollars liggen. En voor heb ik gehoord, dat is ook verroest. Wie bevult het hier? Het gaat niet goed, hè? Ja, jong, dit is alles wat ze zo zien is van mij. Het gaat goed, inderdaad. Wie ik al zei, de business floreert. Ja, dus... Deze zich ook nog gaat met sheten. Want... Ja, jong, zeker doen. Ik af en toe eens gaat met sheten, hè. Maar... So long, man. Have a good trip. Fuck you! Natuurlijk mijn handlangers, hè. Ik heb hier in de dorp lopen met een vlammenwerper. En hier gaat iedereen rond met snelle wagens. Klasse! Boah, wat deed de Hans ook allemaal hier met zijn prugen beeld? Goed, dames en heren. Ze hebben ons een tip gegeven. Een of andere Jean. Oeh, de Kumper al. De Kumper. Hey, Jean. Hoi. En wat de mannen van de chatterie allemaal doen. Want wat deed ik allemaal zo? Ik heb de camera's uitgevonden. Ik gewoon op de film. Ik vind het geweldig. Alleen, ja, de boot is weg. De boot weg? Maar is de boot niet toevallig nu bij Sinterklaas of zo? Nee, ik heb geen stoomboot. Oh, oké. Ik zie daar in de camera. Ik denk, daar is ze aan. Daar is ze te doen. Want ik ben tegenwoordig helemaal in de camera's. Ik vind het geweldig om in dat beeld te kijken. En die lui aan te kunnen kijken die ik toch niet zie. Maar dat interesseert me niet. Als ik toch maar een keer kijk. Geweldig. I understand everything. En zo krijg je nu de tijd om in deze moeilijke in de corona. Ja, die chatterie, daar is niks mee te doen. En je hebt niks en je keer werkt niks. En ik ben geen langs gaan zoeken, hè. But you have heard of Captain Jack Sparrow. What a man can't do. Why is the run gone? Klasse! Oh, wat een paar hoort toch niet allemaal kunnen maken. Hans voor president. Hans voor president. Hans voor president. Hans voor president.